Dat je dat op, dat stond zo weer hier. Maar toen was ik wat te snel af en verdacht, toen doen we nog wel vaak. Gewoon geladen in de gaten dat ik het feest had, toen lukte het lustig om het bijeen te krijgen. Maar we doen nog wel vaak en dat hebben we dan vandaag gedaan. Dus vooral wil ik toch zeker van harte feliciteren met 50 jaar huwelijk. Dat is ook wel een, ik weet niet of het een grote prestatie is, want het hangt natuurlijk van de moeilijkheidsgraad af. Maar ik vind het wel heel bijzonder dat het zo gegaan is. En ik hoop dat je er nog veel jaar bij mag doen, dat we inderdaad over 10 jaar geweest staan. Maar laten we nog genieten van het moment van nu. En daarom speel veel nog een nummerke erbij. Ja. Vielen Dank. Je gaat met de printer gespeeld. Jij de fotograaf erop, je bent gaan filmen. Ik heb mij de volle bel gemaakt. En dan zou ik hele goed zijn. Ja, dat viel ook weer de wacht. Dan zijn we nu al een stuk of 10. En Mats was nog niet langs gekomen zeker? Nee, zo moet er ook niet meer. Nee, hij doet niet smaak drinken. En gezegd met die auto's. Zeg, de vissen, ik